De tentoonstelling Scherf en Geluk die met Pasen opengegaan is, die omvat dus de hele benedenetage van het museum. Het zijn 5 zalen, vinden we serviezen. We zijn nu gekomen in de eerste zaal, dat is de tuinzaal, met allemaal ingebrachte serviezen door gewone mensen, zeg maar. En met de trouwfoto's erbij. En ik kan er wel zeggen, aan elk servies kleeft wel een emotioneel verhaal. Als u wilt verhaal horen die bij servies hoort, dan kunt u eerst deze knopje indrukken. Ja. En daarna stel dat u wilt het verhaal van service nummer 5 horen, dan drukt u op nummer 5. En daarna deze knopje. Zij begint knipperen, dat betekent dat het verhaal begint al lopen. Zo kunt u horen. Mijn ouders kochten of kregen het bij hun huwelijk in 1925 en is eigenlijk altijd in de kast in de voorkamer blijven staan. Het behang heeft ons een aantal hoofdbekers gekost, want de eerste zending was niet helemaal zoals het had moeten zijn. Dus we moesten in korte tijd weer opnieuw alles laten drukken. Normaal gesproken heb je bij behang dat ze een kleine overlap hebben. En bij de eerste zending miste er gewoon 2 centimeter tussen de banen, waardoor het nooit goed aansloot. Vervolgens gaan we naar de stijlkamer, die velen wel kennen. Maar hij is nu gedekt met een bijzonder servies, de tafel althans, gedekt met een bijzonder servies. Het hele servies, wat ik geloof wel 60 dinerborden omvat, dus minimaal. En dan kunt u zich de rest er wel bij denken. In de tijd 500 guldens betaald zijn. Nou, in, ik denk in 1780 een enorm bedrag. In 3 weekenden is het tot op de minuut gecoördineerd dat de mensen zelf hun servies hier brachten. Even een vraag. Wat hou je op? Aardappels, 2 pantjes en een botervlootje. En dit? Dit is de trouwfoto. 28. Vervolgens lopen we weer via de hal naar de zaal met klassiekers en bestsellers. Hier ziet u allemaal serviezen die in de vorige eeuw enorm populair waren. Waar heel veel fabrieken op één motief, bijvoorbeeld één object, veel fabrieken die afgebeeld hebben, omdat het zeer populair was. De volgende zaal is de zaal waar een enorme vitrine staat. Dit duidt het al aan, een lakij, een vorstelijke lakij. En wat u hier ziet is een tafel met allemaal serviezen van uit koninklijke huizen. In dozen werd het gebracht en degene die over de serviezen gaat, die kwam ze persoonlijk uitpakken met handschoenen aan en heeft ze persoonlijk ook op tafel neergezet en met behulp van een conservator. Maar toen alles veilig en wel stond en was opgeborgen, toen ging de vitrinekast dicht en dan mogen we er alleen maar naar kijken. Ik vind het leuk omdat dit serviezen zijn van mensen die je voor een groot deel zelf gekend hebt als levende wezens en ik ken de geschiedenis. We willen ook de servies laten zien van de nieuwe Nederlanders. Hier onder andere Chinese serviezen. Maar die zijn dan zo ingeburgerd dat we ze altijd wel overal ergens nu bij Nederlanders op tafel terugvinden. Het zij als soepkom. Iets meer van de laatste tijd is natuurlijk het Japanse servies met de stokjes en de stokjeshouder. En natuurlijk, wat ook erg fraai is, dat is het Marokkaanse servies. Externe mensen, we hebben vormgevers, we hebben ontwerpers voor behang, spuiters voor de tafels en metaalwerkers ook weer voor de hekken. Hoeveel bezoekers heeft u nodig om dat er weer uit te krijgen? Nou, we gokken op een hele grote omvang aan bezoek. Meer dan 3, hè? Ja, we willen minimaal 20 tot 25.000 mensen, dat zou mooi zijn.
Het is een feest van herkenning, want iedereen heeft wel een keer ergens aan een tafel gezeten waar een van die serviezen gestaan heeft. Of bij moeder of bij tante of bij grootmoeder. Dus het is een hele laagdrempelige tentoonstelling en ik zou ook iedereen van harte willen aanraden hier naartoe te komen.